Nou mooi hoor. Gaan wij. Sure. Goedemorgen en na je een nieuwe vlog. Wie bent wederom lekker bij het zwembad. Je bent lekker aan het chillen. Durkje past mooi even op. Ga goed valken. Daarom hebben we Durkje mee. Grapje. Wietse Hetman is er. Lau is er. Ildo is er. En de oren ben al hier denk ik op een glierbaan of zo. Oh, daar komt die auto aan. Hallo. En ik geloof dat Jara en Nienke wonen aan even bij de onderwatercamera even dingen opdoeken onder water. En van de glierbaan hoor. Nou, ik zei dat mij wel. Dus Nienke en Jara neem je hem aan en via mij. Vergeet net te abonneren en te liken. Dan mis je hem helemaal niks. Oh, het was toch een mooi eindje. Kwak, kwak. Wat op, Mike die wil aaien? Ja. Hoi. Hallo eens. Wat is er hier al hierop? Inktvis. Ja. En een stier. Ja. En een visje. Nog een visje. Dat is een mooie bikini, hè? Die naai? Wat een mooie. Die is wel heel mooi, hè? Wat voor kleur is dat? Blauw en wit en blauw. Oh, die heeft Bidi. Ja, ik shut het. Yes, Cedric. Bist u de krokodil, hoe neemt dat? Dandy? Crocodile. Wow. Oh. En je bent de grote vrouw, ja. En Jesse en zaken. Want je krijgt tweeling die twee keer. Het hield het net uit elkaar. Hoi. Zit je in de ring? Hield hij het op de ziekje? Ja. Zal ik er... Oh. Zal ik de camera hierin doen? Dan kun je hem onder water ook filmen. Ja. Maar wel wat loerder praten, want dan jest het net zo goed. Goed loerder praten. Ah nee, maar met dit kapje erop. Maar ik film je. Ja, ik doe me eens hier even in. Doe maar eens, ik wil filmen. Je maar niet wil filmen. Daar kom maar. Die er gewoon.
Wat gaan we al hier doen? Nog de ringen opdoen en Ja. weer binnen van de glitsbaan. Welke glitsbaan ben je van die? Alle jaren of? Ik ben van de reden en van de gele volgens mij. En direct in je favoriet? De reden. Wat dat leuk. Was dat chill? De reden is... Ik kom zo binnen. Op de camera? Oh, nou, de reden De is... reden is super donker en de gele gaat een beetje net heel snel, zeg maar. Ja? En de oranje is heel snel die. Oh. Dus alle jaar gaan ze wel iets. Ja. En wat moest toen chillen? Donker. Oh ja, Zaak is blesseerd. Wat is er gebeurd, Zaken? Die snijken niet voort. Een snijke niet voor, wat stom. Hoe is dat gebeurd? Weet je hem dat echt of heb je hem er net bij? Ik weet het net niet. Ik ben in dat grote zwembad, zo'n ding en het liep zo mij. Op zo'n jachtje, denk je? Ja, en toen krekte het weer het handje. En toen... Gaat het goed? Ja. Oh, beetje. Kan gebeuren, kan gebeuren. En Jesse, wat vind je het leukste tot nu toe? De krokodil. De kroko? En dat hij naar je kameraad? Nou jongens, voor mij is het prima. Het is hier aardig druk nou. Die ben krijg nog even met Hilde naar huis, want die moest nog even koersen. Die had lekker geslipt. Die is nu inmiddels met Jelke weer naar haar favoriete glitsbaantje. Ik heb weer nog in. Die wil eigenlijk heel tijd naar dat mini glitsbaantje daar. Nou, ik zei het Jelke, nou maar eens toe even. Ik ga er van de molen al de oren bij zetten. Hey Hilda! Hey Wiefke! Oh, ben je mooi badje? Wat leuk! Oh, die is mooi. We hebben van jou nou net echt iets bijzonders in de planning. We zeggen het wel. Het is jou de heetste dag. Nou, dat verneemt ik echt wel. Jelke en ik keuren hier heen en we zijn oh my goodness. Dat is echt een paar stap en een beetje het skaat op zocht. Maar het is echt gleur. En Durkje, dan krijg ik nog hoe dat het jou misschien wel rein is zo. Dus nou, ik ben heel benieuwd. Ik wil even dat ekkers. We zullen het wel zien. Ik zal aan nog even een frisse duik nemen, want het is me niet genoeg. Als ik ben al hier op de Kroko model. Past dat wel? Past dit al hier wel? Ja. Ja. Oh, hoe dat dan? Ga je maar weer gaan zwemmen ergens? Ik dacht misschien nog even naar de waterval. Ik denk al bij een flesje. Oh, best het erop? Ja, het is. En wat was toen nog graden aan dan? Oh, nou we gaan hier gewoon even lekker chillen. Doen we dat? Of ja, dat was toen maar weer naar de waterval. Nienke, naar de waterval? Ik mij. Oh, dat was wel mij. Net met mij alleen, maar wel mij de vrouw. Ja, dat mooi hoor. Hier is de waterval. Dit is eigenlijk wel mijn favoriete hoekje. Dat vind ik echt super mooi. Nou is het erop. Ja,
het is wel een beetje druk. Nou, ik zal het kapje eraan en verder aan. En dan gaan we even terug, daar terug in. Hè. Nou, dat is toch echt wel mijn favoriete hoekje. Die zullen nou nog even weer waarom naar de orengroep. Nog even chillen. Maar ja, ik vind dit toch wel heel mooi. Het is wel echt super druk, Joert. Maar zoals ik zei, het is Joert echt de heetste dag. Dus ik denk dat iedereen een beetje hetzelfde idee heeft. Joert maar een beetje zwembad chillen en net naar je stadje of zo. Ik had er nou net denken om bijvoorbeeld in Porridge, of Porridge moest ik hem zelfs om te wijzen. Zo je met zaken bloot. De vrouw die weer al wel. De zaken zitten nog in. Hé, hey, wat was toe? Doe bloos je? Mag je dat blauwen? Oh, daar blauw ik weer niet. Ik zal even om een nieuwe pleister van zaken, want hij had toch wel heel wat last van. Maar even geduld, ik ben even oren bezig. Jullie had iets meer bloed als die. Nou, je bent nog met je bezig. Even wachten. Maak het even skim. Handen bij. Sure. Dat er denk ik nog wat van het zwemtepel heen heeft. Ons lijkt het er zo weer aan. Einmal röntgen lassen. Muss man schauen. Ich habe gar keine Ahnung, wie die Zahnärzte sind. Irgendeine Zei ik thank you? Thank you. Zo beter? Bye bye. Beter? Ja. Oké. Nou, super goed georganiseerd, hè? Dat hoor je ook hier van meer naar tussenlip of zo. Hey. Dan maar liever een snijk in je tegen, toch? Ja. Ja. Wat doen we dan? Wat gaan we doen, jongens? Dan gaan we naar die spuitding gaan, hè? Naar die spuiting? Oh, dat is wel leuk, ja. Ja, doen we erop. Er zit nog zo'n soort watersplijntje, maar hier spuiten ding erachter. Oh, Jelke zei krijgt dat jonkje net een tussen de lippen hier, maar dat ze een hele tusk abrutsen weer. Dat wordt heel slecht. Abrutsen, dan werkt het helemaal uit. Weer een ontziek. Net vrezen. Oh, vet sneu. Tje, dit is hartstikke leuk. Hier nog even omstruinen. Vindt Hildo echt wel leuk. Krokodil, je maar even. Kun jij nu rusten? Ja, even. Maar ik naar de tent, hè? Naar de tent? Zullen we afpraten dat we oer 10 minuutjes met z'n allen naar de tent doen? Nou, wie ben je correct? Hildo wordt nog correct even. En doe maar even chillen bij de hoeken en dan kom ik zo bij die, oké? Zaak had zien nog toch wel wat. Die had hier de hele dag al weg. Maar Hildo moet ik nemen. Nee, kom. Sure, get it! Willen we zwemmen? Wij willen zwemmen. Kom. Kom maar, hier. Ja, men doet ik mij.
Even zien, van de midden sprongen ze er krijgt gewoon in één keer in. Goed zo! Dagje? Is slaap. Eén, twee. Ah! Ah, zo mooi. Het maakt er helemaal niks uit dat ze kap. Het maakt er helemaal niks uit dat ze kap konden. Dat is dus wel leuk. Dat ik eerst zei. Prachtig, hè? Nou, ik zal zaken op ziekje. Die had een beetje zien nog. En dan gaan we als weer richting de tent. En dit is een heerlijke zwembadij. Jaren die had je hem helemaal meenemen op onder hoe is dat? Onderdoeken bij de ring en de glierbaan. We gaan dan mooi met de been even zwom, dus ik zei ze er een tiergeslagendij. Ik zou zeggen, voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via net de channel te downloaden. Van je tablet de telefoon. En naar je vlog.